We gaan eens even lekker kijken wat voor rare Lego-foto's jullie mij hebben toegestuurd. Give a Wednesday. En zoals afgesproken gaan we natuurlijk kijken wat voor foto's jullie mij hebben toegestuurd. En ik maak natuurlijk ook bekend wie heeft gewonnen. En misschien maak ik, ja weet je wat, ik ga vandaag wel gewoon twee winnaars maken. En dan beginnen we natuurlijk niet gelijk met een winnaar, want dat is niet eerlijk. Maar we beginnen wel met Dennis Sahin. Zou hij hebben gewonnen? In ieder geval maakte hij deze foto. Ik vind hem leuk gedaan. You shall not pass. En dude, shut the fuck up. Ja, ik weet het. Ik ben Superman in deze foto. Dus ja, in het echt natuurlijk niet, maar maakt niet uit. Deze is van Justin de Rijken. Vond ik ook heel erg vet gedaan. Even kijken of ik me ergens zelf nog ergens zie. Gefotoshopt. Nee. Wel vet gedaan. Lego Wood in plaats van Hollywood. En wat hebben we verder dan nog hier van Mac Meuleman. Illegaal straatmuzikanten. Ik zie een Mexicaan. Zelfs Miley Cyrus. Wat is dit? En ik zie mezelf twee keer gefotoshopt. Ik zie Spider-Man. De bus uit Engeland. Hallo. En dan hebben we hier Nelly Gerrits. Kelvin Boerma. Wat? Peter de Harder. Wat? Hallo? Oh, en Noah Ziel. Oh ja. En hier Nick de Bruin. Die heeft ook mijn foto gezien. Over de Ponkers editie. Ja, wel vet gedaan. Ja, ik vond het leuk. Leuk. Nice. En wat hebben we hier? Oh, nee. Dit is Stef Pieper. Ja, die dacht ook eventjes. Laat ik eventjes wat insturen. Ben ik zo surf dude? En ik heb... Wat is dit? Stef, wat? Wel leuk gedaan hoor, daar niet van. Thanks. En Sven, weer Barack Obama. Je bent een held, ik vind dit lachen. Ja, ik vind dit leuk. Michelle Obama, ja, dit is lachen. En wat hebben we dan nog meer? Dan hebben we Thomas Schimmel. Die stuurt mij dit. Nobody moves, like me. Inderdaad, like deze video. Als jullie dat nog niet hebben gedaan, deel deze video. Abonneer op de Filmfabriek. Heel leuk gedaan. En dan heb ik natuurlijk... ook nog iets weg te geven. En dat ga ik doen aan... ja, inderdaad. Bram Mes. Hij stuurde deze foto in. Ik vind hem heel vet gedaan. Hij ziet er gewoon netjes strak uit. Ik vind de filmfabriek met al die verschillende kleurtjes vind ik vet. Mij heb je ook in een soort Lego ding gedaan. Super vet. Stuur me even je adres via een privéberichtje via Facebook. Dan stuur ik jou die vette goodies op van 22 Jump Street. En zoals ik al zei, ik heb ook nog wat anders. Ik ga namelijk twee winnaars bekendmaken. En dat is ook deze foto. Shania Uiterlo. Super vet gedaan. 22 Jump Street in verwerkt. Ik zie Lego the Movie. Ik zie mezelf voorop. Hallo. En gewoon super vet gedaan. Dus jij ook. Jij mag ook even je adresgegevens naar de Facebookpagina van de Filmfabriek toesturen. Dan maak ik even dit allemaal naar jou. Ik maak het niet over. Ik stuur het naar je op. Dus. En nu ga ik je vertellen wat je moet doen om vrijkaart te winnen voor Transcendence. Een nieuwe film van Wally Pfister. Die zijn debuut maakt als regisseur. Het is ook een film met Johnny Depp en met Morgan Freeman. En wat je daarvoor moet doen is het volgende. Wally Pfister is als cameraman, of eigenlijk netjes zeggen cinematograaf, betrokken geweest bij de films als Batman, Inception en Memento. Een film uit 2000. En wat je dan moet doen is een foto uit, of een screenshot uit een van die films die waaraan hij heeft meegewerkt. En die een beetje photoshoppen met Filmfabriek en een beetje Transcendence in verwerken. En misschien mij. En die stuur je op naar de Facebookpagina van de Filmfabriek. En dan maak ik volgende week bekend wie de vrijkaart wint voor de film Transcendence. En stuur mij eventjes de foto's voor maandag, want ik moet de video wat eerder opnemen. Dus dat jullie dat weten. En dan begrijp je het niet, spoel dan even terug. Dus, dat moet je doen. Vergeet niet een duim omhoog te geven voor deze video. En vergeet niet te abonneren op de Filmfabriek. En klik eventjes daar, want dat is de top 5 gevaarlijkste hooliganfilms. Super vet. En waarschijnlijk ken je ze niet allemaal. Veel kijkplezier. Lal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